Arie Boomsma, opletten wat je zegt. Die gast is bijna twee meter hè? Arie Boomsma is getatueerd door mijn vader. En volgens mij kwam hij met het idee om het zo groot te doen en is hij naar huis gegaan met een heel rugstuk. Sint-Joris, die de draak even verslaat hè. Goed verslaat het kwaad. Grote backpiece ook. Top idee, want het is echt wel een van zijn beste tatoeages en het is een beetje zijn hele imago geworden. Hele mooie tattoo. Ja. Christina zit een beetje... Het is een mengelmoes met allemaal troep. Heel veel dingen ook heel slecht gezet om eerlijk te zijn. Ja, Wat man. meteen opvalt is die grote neckpiece. Zwarte vlek. Ja, vind je? Ja, vind ik wel. Ja, jammer joh. Mooi kind. Absoluut. Huh? Je moet ook een beetje onder de troep zitten zeg maar. Dat, je bent een piraat, je verzamelt tatoeages. Dus goede en slechte tatoeages die horen daarbij. Dre Hazes. Mooi dat hij het allemaal in één stijl heeft gehouden. Ja, een beetje tribal Polynesische tattoo's hè, zijn het allemaal. Gewoon een top tattoo. Een tribal is altijd goed. Het is een beetje een modernere twist van de, de, de Polynesische tatoeages. Voor mij mag het altijd wat klassieker. Maar we zijn in 2018. Ja, ziet er wel gewoon goed uit. Zit goed op zijn armen. U ziet gaande. Impossible is just a big word. Mooie tattoo, man. Nee, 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 echt, dat meen ik serieus. Mooi gezet. Ziet er goed uit. Heel strak. Ja, dat zijn hele saaie computer letters. Heb ik niks aan. Kan je zo'n tattoo, zo'n uitspraak wel makkelijk... Kan je daar meer van maken? Als hij meer wil, daaromheen? Ja, je kan dingen altijd uitbreiden. Altijd mogelijk. En zeker bij dit soort lettertypes. Gewoon goed. Ziet er gewoon goed uit. Hoe vind jij Errol? Ik kan er maar één ding mee doen. Drag and fly. Een onzin tatoeage ook. Ik weet niet wat de fuck dat is. tatoe's horen gewoon één richting op te gaan. Niet op zijn kop. Hij is niet voor jezelf. Hij zal altijd op jezelf blijven. Je hebt hem altijd bij je mee. Dus je hoeft hem niet. Je gaat er zelf niet naar kijken. Maar je neemt een tattoo toch altijd voor jezelf? Who gives a fuck? je een dol op je hoofd. Een tatoeage is er. Stop ermee.